Hey iedereen, ik ben op dit moment in Puinbroek voor de warmste week. Ik ben hier door Gaming for Life. Dat zijn eigenlijk verschillende streamers die elke dag gestreamd hebben op Twitch. En ongelooflijk bedrag dat we behaald hebben is meer dan 5000 euro. En dat allemaal ten voordele van het organisatie Te Gek. Bon, we gaan eens naar de warmste week. Ik heb hier de app bij de hand. Ik kreeg ineens een ontvangstbericht. Eigenlijk een welkomstbericht. Op mijn gsm. Ik heb ondervonden dat je met de app foto's en video's kunt inzenden die dan uiteindelijk op de beeldscherm komen. En hier achter mij is de actietent waar je blijkbaar je acties kunt registreren. En dan kan je dat in een opnamestudio blijkbaar gewoon je actie gaan uitleggen tegen Roos van Akker en dan zo delen op sociale media. Maar het is uitchecken, kom. Hier kan je een actie opnemen met de presentatoren van Studio Brussel, maar ook nog van andere omroepen. Om actie die dat jij gedaan hebt voor Music for Life toe te lichten. Op dit moment ben ik in de actietent. Ik heb mijn actie geregistreerd, maar ik vroeg me eigenlijk wel af hoe dat eigenlijk allemaal in elkaar zit en wat voor meerwaarde dat dat eigenlijk geeft aan Studio Brussel enzovoort. We zochten naar een manier om de mensen die hun verhaal op de radio willen doen, om die te kunnen servicen, om die te kunnen helpen. Eerst was dat gewoon een talk waar dat wij mensen ontvingen en waar dat wij zeiden van ja, de radio, het moment op het podium, dat wordt moeilijk. En we hadden eigenlijk nooit iets om die mensen te bieden. Het was ofwel in de uitzending op het podium ofwel niks. Dus jaar na jaar zijn we dan beginnen denken, ja, we moeten die ook wel iets geven. En dan zijn we op het idee gekomen van de actievideo's. We merkten dat mensen daar heel veel aan hadden. Waar dat we daarvoor heel veel teleurgestelde mensen hadden, omdat ze niet in de uitzending konden, merken we na die video's van, ja, mensen hebben zoiets van, tof, we hebben aan Roos van Akker ons verhaal kunnen doen. Voilà, het is genoeg geweest voor vandaag. Dus we merken dat we mensen daar heel veel plezier mee doen. Alleen was het een heel... Het was een manueel werkje. Er waren mensen die manueel die video's moesten opknippen. Het was echt een monnikenwerk. En dus sinds september, denk ik, zijn we met de mensen van innovatie gaan kijken van hoe kunnen we dat manuele gedeelte, hoe kunnen we dat een beetje gaan automatiseren. En zij hebben dan een hele applicatie gebouwd rond enerzijds een wachtrijsysteem, maar met daaraan gekoppeld ook opname en ook distributie van die video's. En zij hebben dat in overleg met ons ontworpen en op een fantastische manier, want het loopt voorlopig like a charm. Maar bij VRT Innovatie vind het belangrijk om de dingen die we maken, de onderzoeksprojecten waar we in zitten, die ook echt om te zetten in praktijk. Hier op de warmste week hebben we een aantal prototypes die we hier uittesten. In die applicatie kunnen ze ook vragen stellen, krijgen ze antwoord van een chatbot. Dat is een project Marconi dat we doen, waarbij dat we met een partner al ontwikkeld hebben. Foto's die ze insturen komen ook op het podium terecht, ja, op de schermen op het podium terecht. En ook als je op het terrein zelf bent, we hebben hier sensoren hangen, detecteren we dat en gaan we uw foto's iets meer op het podium tonen dan anderen. Dus dat is om meer betrokkenheid van de mensen. Ik heb een melding gekregen dat mijn video online staat, zo snel al. Maar ja, ze hebben ook gezegd dat het binnen 5 minuten is.